Hey, hallo. Vandaag wil ik je een Plautdietsch video wijzen van scam en links. Waar we moeten naar oppassen. Ik zei dat zoveel en immer meer wordt het wat je doen en immer meer wordt zijn dram jescheckt en wat op dat. Ik heb al meerdere jaren dit opgepost en ik zei dat immer waren. Waar vele mensen voor dit volgende. En ik wil je zeer moeten spreken dat zeer oppassen wat je met zo'n link doen. Dat had ze krijgelijk wat van link gekregen. Dat is meest krijg gezegd dat ik wil leggen dat keiner op geen link opdrekken dat. Bitte die weet dat ganz genau wer het heeft geschickt en wat het is. Wegen de scammers, die worden vandaag immer wieder en die gebruiken de technologie, om ze zeer zijn ze kunnen geld zetten. Ze zeer als ze nog kunnen gaan. En die doen immer meer, en especially wanneer AI nu aangevangen heeft. Dat alle phones hebben AI aan en alle wegen is AI en dat ChatGPT en al dat technology. Dat brengt die ganz jerassig zijde toe. En ik leer het zeer wichtig op te passen. Wat je lichtdag doen, wanneer je met een link opdrekken doen, wat je krijgen doen. Dat je informatie wegschicken. Dat je naam, telefoonnummer, adres, wat immer die in phone hast, en zo verder en ook alles wat je erbij hast, dat zijn alle voort, dat is alle vast. En dat is te wonderen hoeveel er soms passeren dat. Ik heb een paar beelden wat ik je wil wijzen, wat best een paar sterk van die zijn. Wenn je hebben werkelijk niet een idee, hoeveel duizenden en miljoenen dollar voetgestolen wordt in een dag. Bloos wegen een link en een met een link. Dat is schrikkelijk veel geld wat er dan gedreid wordt en wat de mensen verlieren doen, wanneer die niet oppassen doen. Dit is een link. Zij verten hier zo dan weer Temmuz. Nu komt dat waar aan de Weihnachten en oh, er wordt Temmuz link geschickt. Temmuz link, wish link. Dan wordt een link geschickt en hier is een box, dat is voor die. Dus als je dan opdrekken en dat best merken wijzen dat het du best en dat du den was. Wat je actually does, als die die location geven, die phone nummer, wat immer du in die phone hast, dat jefst je die. Bloos met dan opdrekken. Dat is een stillerie wat je doen. Zeer veel wat instead wat eraan geschickt als stillerien. Nu, ik weet dat we hebben ook vele wat we in Wish kopen doen, en Temu kopen doen, en aan Amazon, en aan eBay, wat zo zijn, wat waarhaftig zijn. Maar wie de meeste wat eraan geschickt worden, dat is zeer veel stillerien. Een Beispiel met instead is. Ja, ik heb een geschenk, dat is $10. Dan kan ik den link wegschicken. En wenn die nog mensen willen kijken, dan krijg ik nog een afslag. Of dan krijg ik dat umsonst, wat immer dat is. Yes, du hast een ding gekauft. Yes, du hast een link geschickt, wat er voor afslag is. Maar wat er werkelijk is, is al de mensen die informatie overgeven. Wanneer ik nu een Temu geschenk kopen doe, of wel een gewen, en ik check den link wieder. Ik wil een geschenk krijgen. Temu wordt me een geschenk schenken. Maar het ganz stoutste wordt hingen aan zijn als nog de informatie wat er stellen. Want informatie is geld waard. En dat is wat de scammers zeer gebruiken doen om geld aan te draaien. Wel moet zijn, een scammer krijgt van een mens een link en die krijgt informatie van den en die krijgt nu mal, let's say, 100 stuk. Ik had het nu weer geschickt, dus een 100 stuk wordt dan opgedrukt van die mensen, die heeft alle de informatie. Nu gaat hij naar een andere scammer en zegt, hey, weet je wat, ik heb hier voor 100 mensen informatie. Wat geeft me ervoor? Dan krijgt hij geld ervoor, zodat als die informatie wordt verkauft, wenn die eenmaal gekregen hebben. En dus dat wordt zeer veel gedaan vandaag. So dat is één. Dat is het andere.
Zij krijgen een e-mail oder een mensage dat zegt, dat is een delivery, we hebben een delivery. En dat is van DLH. Aber das kann das nicht der Grenze kriegen, wenn wir nach einmal 5, 10, $15 machen geben. So, die soll wieder abtragen, damit wir das können weiten, wie viel Geld wir noch machen geben. Was lässt dann weiter? Ich habe nichts gekauft, ich habe kein Geschenk auf dem Weg. So, woran würde ich dann abtragen? Die soll es nicht dann abtragen. Aber so viele dann. Das ist ja nicht schwierig. Ich will weiten, wo das ist. Tragen dann ab, dann ist die Information weg. Dat is eins. Van Canada Post. In Canada hier so als het sehr viel zu starten. Und ich habe Canada Post was geschickt. Dat kann ich bei der aufgedroppt worden, wenn's. Das soll noch $1,45 getoolt worden. Was das dann? Abtragen. Sein was das ist, nicht? Dat nicht abtragen. Das ist immer eine Stillerie. Das ganz beste en dit wird sein. Nur Canada Post fahren. En wiesen die dat en freien die. Also dann ich das wirklich schuldig. Ohne op dat link te dragen. USPS krijgt ze tot. Dus een USPS aangekomen ook irgendwo. En die willen krijgt zo. Alle hand willen niet gaan. Dus een package op een weg. En die zal dat confirm dat het dient is. En dat zal verder weg moeten. Dan is er een adres aangegeven. Amazon heeft een code geschickt. Dat beeld is niet zo klaar. Have een code geschickt en die kost een discount krijgen wat Emma. En wat doen we dan? Nou, ik ben niet nieuwsgierig, nee. Dan een opdracht, nee. Dat laatste dat is van Amazon, maar dat is niet. Er mensen geschickt, hey, die hast een geschenk gewonnen en die kost in WhatsApp upgraden naar gold nu. En dat is voor unlimited access dan. Dus dat is geen opdracht. Nou, ik ben niet nieuwsgierig, nee. Dood er niet naar opdragen. Er is een stad. Die zien die dochter, die schrijft die mij op WhatsApp en zegt, hey dad, mijn phone is doodgegaan en dat is mijn nieuw nummer. Nu heb ik niet phone en niet nummer. Man, op mijn hand. Dat zit je nog zo van het zo wordt zijn, niet? Maar hier is het te zijn, who is this? My son is 1 year old. Dus de persoon schrijft terug, wer is dit? Wen mijn jong is maar 1 jaar oud. So mijn 1 jaar jong wordt nog niet phone en niet nummer gaan, wen dat is te klein. So het voets te zijn, dat is een spam. Dat is een scammer wat er geschreven heeft. Proeven te scam, zo zou als het worden jet. Ouder, wat zij verder dan ook wordt, dan krijg je een mensage, laat zeggen, dus een andere, die heeft mijn phone meegenomen, nu wil hij een WhatsApp aanlagen, en nu wordt hij mijn WhatsApp gaan. Aber omdat er dat kon gaan, krijg ik een mensage met de 6 nummers. 591 059. En dan fehlt dat nummer dat hij kon aanlagen. En verder krijg je dan een phone call dat hey, ik had die een mensage geschickt, dat had niet zo doorgaan, kost die met de nummers zijn. En wanneer die de nummers geven, dan is dan best die WhatsApp los. Dan haft hij dat. Dat passiert ook zo verder. En dat krijgt je niet zo hastig terug. Dat jij terug te krijgen, jij terug te verden. Aber, wanneer die in WhatsApp dan gaan, nu stel je die maar voor, du hast een klanten mensagespam wat geen mens never zal zijn. Einige mensen nemen zich dat leven mee in stad. Dan gaan die een beeldbanner een paar, wat die niet hadden zult zijn. En dan gaan die aan dort en dan zeggen ze dan, hey, nu ga ik die bellen. Nu moet je me $1.000, $2.000, $3.000 schicken, want dat niet, dan wil ik die loslaten, dan wil ik dat aan die vriend schicken. So, dan passiert gerastlich veel. So, het wordt zeer veel gedaan. So, dat niet een opdragen, er doet niemals wem een code geven, zoals dit. Dit lijkt echt nog niet zo bekend, man, Plautdietsch, aber du erstens dit ook. Dan zit het zo, du hast een e-mail gekregen van PayPal. En PayPal is een app oder een systeem waar je gebruiken kunt om geld op doorschicken, oder om vele steden betoelen. Dan zit het zo, PayPal heeft een e-mail geschickt dat du zijn $399.99 geschickt. En dat is actually afgegaan. En wanneer dat niet had zo zult, oder die dat niet hast gedaan, dan zal je naar dat phone van wat erboven is. Dat is een scam. Dat is geen ware PayPal. Dat is een scam. En wanneer die dan aanvonden is, dan willen die dat cancelen. Ja, no problem, we willen die dat cancelen. Aber,
Bist du dicht bij een computer, hast du een computer, oder hast du een phone, dan wählen die an die phone an. En dan worden die een lange streep durchleiden, zolang dat die an die phone, oder an die computer an zijn, dan worden die information stelen. Dat is alles wat die willen. Die willen information stelen. Van dit wat ik kan lange geschichten vertellen. Doet dat niet. En doet niet wat telefoon. Sonst dit. En dan nog sonst dit. Vierten zijn we om laptop, we kijken aan internet met z'n raam, niet? En dan host ik dan pops en dit op je ans computer. En dan zegt dat du ans computer als je blok, wenn du als een virus, dat is een virus irgendwo en dan irgendwas met fixen, dan zal verschwinden dat nummer van. Dat zijn scams. Dat jaft dat niet. Dat zijn scams. Het beste wat je met een stit doen kost, van een stit krijgt, een stit bij die computer verkomt, als die knop snapt direct om iets switchen, zo lang dat die ganz uitgeswitcht is. En dan is die los. En dan terug aanswitchen, dan is die los. Want die er niet irgendwas hast installed irgendwas, dan is die los, dus niks meer aardig. Maar de mensen groeien om zijn geld te krijgen, dat is wat die doen. Zeer veel doen is het dat. En met AI-brokken en zo'n dingen staat, die stellen die zo fijn e-mails toe, zo fijn alles uit en opstellen, checken die dan. En dat laat even zo dat het werkelijk zo geworden. Dat is niet zo staat. Er zeer veel wat hier die doen, wat is, dan krijg ik een phone call en dat is even van mijn ene phone-nummer. Mijn ene phone-nummer vond mij. Wanneer zo'n treffen is, dan weet je dat ook ganz je nerves en is niet graag. Die phone die van een nummer wat dichtbij is. Die phone ga ik met een vreemd nummer van u zelfs voor. Zodat is zeer wichtig oppassen. En ik wil je zeer abschwappen. Nu, wanneer het te Weihnachten komt, besonders wanneer du worden längst aan jescheckt, dat du niet naar opdragen. Niet naar opdragen. Maar Telegram krijg ik zo. En dan komt een Telegram en zeggen, en dan zegt dat du zijn bellen van die, wo die komen, wanneer die was zijn, en zoals die hier opdragen, dan zoals die phone-nummer doen en die código doen. Guess what happened? Hast du die Telegram gegeven? En zoveel volgende ver. Dat oppassen. Ik geloof aan wie werkelijk moet worden zijn kan, wat in de ganze wereld met de technologie aangeht. Ik geloof, wir würden sehr an die Phones switchen und zu siedeln, rutschen und wir würden nicht so viel mit dem zu tun haben. Das sind ferne Dinge zu bereiten, das ist fern mit der Länge zu kommen, aber wir nicht weiten daten. Und wir rot so viel gelehrt haben, dann wir rot bloß kein WhatsApp bereiten. Das ist ein bisschen gefährlich. Du jetzt so viel fern, so viel Information, so schrecklich viel Geld, als du für die Stunden was wenigstens dort. En ook zo viele levens wat zich aanbrengen dan en mensen weten niet wat er met zal. En ze geloven dat de ente niet voorgaan. En even als het een beetje gegruld was. Anyway, Postal. Er waren nog meer als in deze video's komen, Lotte.